Onder begeleiding van doedelzaktonen werden de Britse en Nederlandse vlag dinsdagavond van het nieuwe oorlogsmonument in Leunen ontdaan. De gedenksteen is ter nagedachtenis voor de gesneuvelde Britse militairen in Leunen. Dit monument is eigenlijk een beetje een logisch vervolg op het monument wat 1,5 jaar geleden hier onthuld is. Het monument voor de Leunse oorlogsslachtoffers. Gauw genoeg kwamen we eigenlijk tot de conclusie van dat is niet compleet. Daar moet wat bij. En zodoende zijn we gaan speuren en zijn we terechtgekomen bij de adoptievereniging in Venray. En gezamenlijk zijn we erachter gekomen dat er dus in Leunen 18 Britse militairen gesneuveld ofwel hun veldgraf hebben gehad. Dat valt moeilijk te achterhalen. Er is documentatie van bij de adoptievereniging van Venray War Cemetery. Maar dan blijkt dat het systeem wat de Britten gebruikten om een veldgraaf de locatie vast te leggen, een soort Google Maps, dat niet altijd even secuur gebruikt is. En bij de meeste graven zijn we er naderhand achter gekomen toen ze opgegraven werden. Toen is namelijk een kaartensysteem door de gemeente opgemaakt. En dan blijkt dat die eerste locatie van de Britten niet altijd correspondeerde met de locatie waar uiteindelijk het veldgraf dus is opgegraven. En hoe belangrijk waren deze 18 Britten voor Leunen? Nou ja, als de Britten Leunen niet bevrijd hadden, dan was het allemaal misschien heel anders gelopen. Wie zal het zeggen? Wij zijn hun veel dank verschuldigd. En helaas zijn zij het slachtoffer van de strijd tegen de Duitsers. Maar het is zoals het is. Ieder slachtoffer heeft een eigen verhaal, waarvan er al een aantal opgetekend zijn op historieleunen.nl. Op die website daar hebben we inmiddels 20 oorlogsverhalen staan. Maar we hebben er nog 25 die er nog op moeten komen. Die verhalen moeten nog allemaal geredigeerd worden zodat ze er netjes opkomen. En dat gaat de komende maanden gebeuren. En zo hebben we ook in beeld de gedeporteerden vanuit Leunen. Die verhalen hebben we allemaal. We hebben verhalen van onderduikers. We weten ook dat er de Joden ondergedoken hebben gezeten in Leunen. Al die verhalen die worden dadelijk op de website gezet. Wij vinden dat we dat verplicht zijn ten opzichte van de Leunse bevolking om hun dat mee te geven.